Welkom bij Vogelen met Limosa. We zitten nog op Texel aan de schitterende Mokbaai met opkomend hoogwater te kijken naar de steltjes. Dat is altijd een geweldig gezicht. En dan zegt iemand, hey, kijk eens wat daar aan komt. En daar zie je het vliegen in de lucht. Vier lepelaars met een zwarte vogel erbij. En die zwarte vogel, dat is een zwarte ibis. En dat klopt, want die was waargenomen op Texel. Kijk, je ziet hem daar prachtig vliegen. Nu een beetje daaronder, kijk, hij is net even kleiner dan de lepelaars. En hij doet wel een beetje denken aan een wulp met die kromme snavel. Maar hij is natuurlijk totaal onmiskenbaar door het zwarte verenkleed. En hopelijk zien we hem straks nog even beter en ook ergens fourageren. Hier zien we hem weer vliegen, te midden van de grauwe ganzen. Ik denk dat ze verstoord zijn door een overvliegend sportvliegtuigje. Schitterend gezicht. En inmiddels zijn we over de dijk bij de hoogwatervluchtplaats De Petten. En daar zagen we hem al landen en hier zit hij in het water. Schitterend beest. Ongeveer het formaat van een wulp, maar natuurlijk onmiskenbaar door zijn niet zwarte verenkleed. Het is eerder bruin met bronskleurige tinten. Glimmend in de zon, dat kun je nu niet zo goed zien. En aan de wit-grijze streping op zijn kop kun je zien dat het om een winterexemplaar gaat. Een volwassen winterexemplaar. Ze broeden normaal gesproken rond de Middellandse Zee. En gaan in de winter doorgaans naar Afrika. Maar met de klimaatverandering en de opwarming blijven steeds meer exemplaren in Europa overwinteren. En af en toe landt er dan ook nog eens eentje in Nederland. Het is niet ondenkbaar dat ze binnenkort gaan broeden, want er zijn al gevallen waar genomen die met takkenmateriaal aan het sjouwen waren. Hier kun je wat beter zien dat hij eigenlijk een prachtig bronzen, bruin, glimmend verenkleed heeft. Hier zie je schitterend glanzen in de zon. Met die enorme lange snavel gaat hij op zoek naar insecten en kreeftjes en soms ook visjes. Hij gebruikt hem niet zoals een wulp om in het slik of in het wat te poeren. Schitterend beest. De aantallen die wisselen enorm. Een tijdje terug ging het heel slecht, maar inmiddels gaat het weer beter. En tot slot laat ik nog even een mooie shot zien van dit mooie plasje, De Petten. Dat was hem. Tot de volgende keer.